En dan is het tijd om je varken te laten drogen. Zo. Alleen knip ik er daarna nog een klein stukje uit. Voilà. Twee oogjes. Hoi, leuk dat je kijkt naar de allereerste Action DIY. Mijn naam is Elise en op mijn eigen kanaal Elise Dingen maak ik vaak creatieve video's. En dat is precies wat we vandaag gaan doen. Vanaf nu kun je elke maand een DIY video verwachten hier op het kanaal van Action. Je ziet het al, Sinterklaas komt bijna weer naar Nederland. En ik heb vandaag twee voorbeelden voor je hoe je zelf een surprise kunt maken op een super makkelijke manier. De surprises die ik vandaag ga maken zijn een mega groot spaarvarkentje waar je van alles en nog wat in kan stoppen. En een XL regenboog cupcake. En voor deze beide surprises heb je dezelfde basis nodig, namelijk deze punchballon. Deze kun je extra groot opblazen en ze zijn wat steviger. Ook zit er een elastiek aan, dus dan kun je je papiermaché goed laten drogen. Let er wel op dat je deze ballonnen met een ballonpomp oppompt. Deze kun je niet gewoon opblazen, dus als je dit gebruikt, gebruik er een ballonpomp bij. Verder heb ik behangplakselpoeder uit het klusschap gekocht en dit leng je gewoon een beetje aan met water. Ik doe dat vooral op gevoel, een beetje poeder heb ik in mijn pot gedaan en daar wat water bij gedaan. En als je een iets wat dikke substantie krijgt, dan zit je helemaal goed. En als laatste heb je natuurlijk ook kranten nodig. Hou je ook van het maken van surprises? Doe dan even die duim omhoog en dan gaan wij beginnen met het maken van het spaarvarkentje. Ik begin met het oppompen van mijn ballon met de ballonpomp dus. Als je ballon dan zo groot mogelijk is opgepompt, is het tijd om onze kranten erbij te pakken. Je houdt je krant zo vast, dus dit is de dichte kant. En dan scheur je hem zo naar beneden en dan krijg je vrij rechte banen. En die banen die scheur ik dan nog een keertje zo doormidden. En dan heb je de perfecte stukjes om papiermaché mee te maken. De reepjes krant die gaan we op de ballon plakken met ons behangplaksel mengseltje wat we hebben gemaakt. Dit kun je met je handen doen, maar je kunt er ook voor kiezen om hier gewoon een kwastje bij te pakken. Ik dip mijn kwast zo in het plakselmengsel. Leuk galgje woord, plakselmengsel. En ik probeer echt elk hoekje helemaal mee te pakken. En dat plak ik op mijn ballon. Voor het maken van het spaarvarken bedekken we de hele ballon met reepjes krant. Zorg er wel voor dat je een kleine opening houdt hier bij het elastiek. Want dan kun je je cadeautje nog in de surprise stoppen. Zelf heb ik de ballon 3 laagjes gegeven. En als je hem dan een nachtje laat drogen, dan ziet hij er zo uit. En dan kunnen we verder met verf. Voor mijn varken gebruik ik roze en witte acrylverf. Dit kun je ook leuk mengen om een beetje een... hoe wil ik dat noemen? Het is gewoon leuk dat je met wit een beetje details kunt maken. En ook het wit en roze kunt mengen, zodat je verschillende tinten roze kunt maken. Ook heb ik deze superleuke Sint en Piet bordjes en bekertjes. Deze ga ik straks gebruiken als snuitje en als pootjes. En deze bordjes leken me handig om mijn verf op te mengen. Willen we natuurlijk ook even weten hoeveel dat nou kost. De partybekers. Wow, Sint partybekers. Die zijn 55 cent. En de bordjes, die vind je ook voor 55 cent. Ja, en zoals je ziet is dat varkentje aardig groot, dus er mag ook aardig wat verf overheen. En ik doe er nu alvast een beetje wit doorheen, want dan wordt het varkentje dus niet egaal roze, maar heb je wat meer kleurverschillen, dat ziet er gewoon wat leuker uit. Zorg ervoor dat je je verf niet te goed mengt, want dan krijg je alsnog een egale kleur en dat wilden we niet. Zo, en dan is het tijd om je varken te laten drogen en dan gaan wij in de tussentijd aan de slag met de pootjes. Voor de pootjes gebruik ik dus deze bekers en ik gebruik er straks ook eentje voor de snuit. Ik stop mijn hand er gewoon in, dan kun je hem helemaal rondom verven. Ziet er misschien een beetje gek uit, maar het werkt wel super makkelijk. Pootjes heb ik geverfd en voor het snuitje knip ik eerst nog een stukje van de beker af. En daarna geef ik deze ook nog een likje verf. Tijd om de oogjes te maken van ons varkentje. En daar gebruik ik onder andere dit glitter cardstock blok... Daar gebruik ik onder andere dit glitter cardstock blok voor. En ik heb deze leuke blauwe kleur gekozen. Dat steekt mooi af bij het roze en het ziet er meteen heel erg leuk uit. Ook heb ik hier wit karton. Dit is eigenlijk de basis voor een kaartje. Maar we willen juist dat ons papier dubbel gevouwen is. Want dan hoeven we maar één keer te knippen. Maar hebben we meteen twee dezelfde oogjes. Ik knip eerst een rechte lijn. En aan de bovenkant maak ik hem een beetje rond. En dan knip ik weer een rechte lijn naar beneden. Als je die vorm hebt uitgeknipt, hoef je alleen maar de vouwlijn nog even door het midden te knippen. Met mijn blauwe glitterpapier doe ik hetzelfde. Alleen knip ik er daarna nog een klein stukje uit. Voilà! Twee oogjes. Voor het snuitje heb ik nog zo'n glitterpapiertje gepakt, maar dan in een roze kleur. En ook hier knip ik een cirkel uit, alleen maak ik hem iets breder. Voor het staartje ga ik deze jongens gebruiken. En ik maak een combinatie van de roze variant en de roze met glitters. Omdat er ijzerdraad in zit, kun je deze heel makkelijk draaien in de vorm van zo'n krulstaartje. Tijd voor surprise nummer 2. En dit keer maak ik dus een XL Rainbow Cupcake. En als basis gebruik ik deze emmer. Die kost maar 1,48 en heb je dus meteen een hele handige basis voor je cupcake. Ook heb ik weer met papiermaché een ballon bekleed. Alleen dit keer maar voor de helft, want we hebben maar de helft nodig. Die ga ik zo meteen eerst verven. En daarna pakken we er allerlei verschillende kleurtjes bij om hem te versieren. Voor de basis van mijn cupcake gebruik ik deze bruine verf en een iets meer soort
beige kleur wil ik het noemen. Ik kies er bewust voor om deze kleur erbij te mengen en geen wit. Omdat de bruin vrij oranje van zichzelf is. En als je er wit bij doet, dan krijg je helemaal Holland oranje. Ook leuk, maar niet voor een cupcake. Met deze wat meer nude kleur krijg je, als het goed is, een mooi cakebeslagkleurtje. Ik ga even met mijn verf aan de slag en dan ben ik zo bij je terug. Terwijl de bovenkant van mijn cupcake aan het drogen is, ga ik deze mand versieren. Want we willen natuurlijk wel dat het lijkt alsof het een cupcakevormpje is waar ons cakeje in zit. Dit papierblok gebruik ik daarvoor en we willen een rainbow cupcake. Dus ik ga al deze verschillende kleuren gebruiken. Ik ga hier zo meteen een vouwlijn in maken. En dan plak ik alle papieren tegen de mand aan. Wat ik doe om deze vouwlijnen te creëren is, ik pak een randje van mijn papier en dit vouw ik dubbel. En dan draai ik mijn papier om en vouw ik dit ook weer om, net zo ver, totdat de bovenkant van mijn papier en het stukje papier eronder op dezelfde hoogte liggen. En dan vouw ik het weer dubbel. En dan ziet het er zo uit. Ik ga even verder met alle andere kleuren en dan laat ik je zo meteen het eindresultaat zien. Onze regenboog is af. Tijd om hem tegen de mand aan te plakken. En dat doe ik met mijn lijmpistool. Ik begin zo meteen met de eerste kleur. Die plak ik tegen de mand aan. En ik heb bij elk papiertje hier een extra randje voor lijm. En daar plak ik dan de volgende kleur ook weer tegenaan. En die plak ik ook weer tegen mijn mand. Mocht je ook aan de slag gaan met een lijmpistool, wees dan wel super voorzichtig. Want misschien zie je het al, deze dingen worden super heet. Dus vraag er altijd even iemand bij, dan weet je zeker dat het goed komt. Nu kun je ervoor kiezen om deze hengsels aan de mand te laten. Maar ik ga ze eraf halen. Mocht je ze er wel aan laten, dan kun je er zo'n leuke Sinterklaas gift tag aanhangen. En de naam van de ontvanger erop schrijven. En voilà, de cupcake is helemaal klaar. En nu ga ik hem versieren. Ik ga een touffe maken en dat doe ik met crêpepapier. Het leuke van crêpepapier is dat je het juist zo makkelijk kan vormen naar elke vorm die je wil. En in dit geval dus in zo'n touffe. En deze touffe die plak ik er zo op. Dat doe ik weer met mijn lijmpistool. En vervolgens ga ik de touffe versieren. Volgens mij wordt het dan een heerlijke cupcake. Hier en daar doe ik gewoon een drupje lijm met mijn lijmpistool. En ik hou het papier er even goed op. Wees voorzichtig, want ook door het papier heen is de lijm nog steeds heel warm. Kijk, op dit stickervel zitten onwijs leuke aardbeien. Die ga ik er hier en daar een beetje opplakken. Zo. En ook mijn sprinkles die ga ik vastplakken met het lijmpistool. Doordat ik ze neerleg, weet ik zeker dat ik geen warme lijm op mijn handen krijg. Dit is hem dan, mijn XL Rainbow Cupcake. Dit is de surprise. Super makkelijk om te maken en vooral ook super goedkoop om te maken. Dan hebben wij nog een andere surprise af te maken. Het varkentje. Wat gaan we nu doen? Mijn varkentje heeft zijn staart. Haartjes, oogjes, oortjes en ook alle muntjes zitten erop. En dan is ook deze surprise klaar. Ik vind hem echt super vrolijk geworden, maar ik ben ook vooral heel erg benieuwd wat jullie ervan vinden en welke je leuker vond. Ga jij voor dit spaarvarkentje of voor de XL Rainbow Cupcake? Of maak je misschien een hele andere surprise? Laat het me weten in de comments hier beneden. Wil je meer DIY video's zien? Vergeet je dan niet te abonneren, want volgende maand ben ik terug met een nieuwe Action DIY. Bedankt voor het kijken. Doei! Doei!